Goeiemiddag en welkom bij Doch het Vad in Dwarp. De 4e keer van uit Bontegeer. Ondanks dat het het vrij te tretjen is, hebben wij er het volste vertrouwen in dat het een mooie uitsturing wordt. Jelle, wat stiert u te wachten? Vrij te tretjende, dat belooft wat, hè? We hebben waarom in het groene GS van Bontegeer. Nou ja, er staat weer van alles op het programma. Uw verste rubrieken, het kooitje, de jeugd, neem het maar op. En er is uiteraard ook weer, nou, dit keer iets bij jongen bij. Daar komen we letter op waarom. Sandra, doe je eerst het kooitje? Ja, inderdaad, Jelle. Ik ben jou eerst naar de keuken, want ik joet wordt er weer koken voor een gast aan tafel. Onze gast is Joet Kerst Jongsma. Deze geboren en getogen Bontegeester ben het op een pleertje vlak buiten Bontegeer. Samen met zijn 2 broers. En Lida, doe is de eer om voor hem te kooitjen. Wat doe je in je dagelijks leven? Mijn heid en mem hebben een café hier op Schattenziel en daar werk ik. Aha, en wat maakt Stuart kleer? Joet meidje het jongeruitsmieter. Die hebben al 20 hier op elkaar staan. En wat zitten daar allemaal voor ingrediënten in? Nou, ik begin je met bakte siepels en spekjes en champignons. En daaronder komt gewoon een uitsmieter en dat bakken we en dat doen we er bovenop. Nou, dat klinkt hartstikke best. Dat is het ik. Dan gaan we nou eerst door naar de leerlingen van groep 8, maar het waarberjocht. Dag, hier is het weerbericht van vrijdag 13 mei. Hier is Maarten en ik ben Sascha. De Otterweg is afgesloten voor groot onderhoud. De mensen zijn er niet zo blij mee, want nu moeten ze omrijden. Het weer trekt zich er niets van aan. De buien zijn een aantal die ze wel kunnen gebruiken. Het zijn namelijk vrolijke en kleurrijke buien. Ze komen deze richting al uit. Boven de Otterweg zullen ze uiteenvallen. Nou. De weg is weer gereed en iedereen is weer blij. Dit was het weer. Goeie. Welkom, we binnen weer bij de jeugd en het is een speciale dag, want Johan van der Molen is hier. Laten we maar snel een versje voor Joran gaan jong. Zet hem in. Hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Wij vinden het alles zo prettig, ja ja, en daarom zingen wij blij. Zij leven lang, hoera, hoera, zij leven lang, hoera, hoera, zij leven lang, hoera, hoera. Hoe oud bist worden, Joran? En wat heeft voor een jeetje gekregen? Ja, meer riebenbiers krijg ik. En ja, van alles eigenlijk. Nou, hartstikke Jongen, mooi. een feestje. Gefeliciteerd. Nog wat weer hoor. Wie van je wil de groeten dan niet in, man? Ja, ik wel weer. Ik wil de groet naar Jan doen. Omdat hij altijd het bier voor ons gekocht heeft als we er komen. En daarom krijgt hij de groeten. Tot Safi Joet de jeugd. We zullen morgen voor de laatste keer zien wat de jeugd te vertellen had. Goed, de jeugd. En ze krijgen natuurlijk een applaus. Nou, wat staat er dan nou op het programma? Hier achter mij zag je hem al het dingen door steen. Het koor Jongensnocht. We hebben aanst nog even een heel kort praatje van hoe is dat nou ontstaan en wat voor nocht hebben ze er. Maar eerst wil ik graag wat van hun jaren. En ik denk wij alle jaren wel. Jongensnocht. Oh ja, het is weer, ik viel mij goed. Heel oos als oos begint mij goed. Mijn hoes die overal op de rand. Je plak waar ik zag van hout. Ik stiel hetten die oren zeer. Ik maak er een verleren beer. De laatste dagen ben ik bang. Dat ik zou naar die verlang. Zul niet sissen dat ik rust ben. En het eerste stil heel dicht bij dij. Friesland, door ons mij. Ja, ik kom naar
dat ik mijzelf zoet heb in. Stil die sissen dat ik rust ben, en het is een stil heel dicht bij dij. Friesland, oh roept mij, ja ik woon naar hoes. En zo ik ooit een vreemde worden, en ik roep veel net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, aan je nijdij. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Friesland, you're calling me, now I'm going home. And if I should become a stranger, you know it would make me more than sad. But Friesland being everything I ever had. Stil die sissen dat ik rust ben, en het is een stil heel dicht bij dij. Friesland, oh roept mij, ja ik woon naar hoes. En zo ik ooit een vreemde worden, en ik roep veel net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, aan je nijdij. Friesland, oh Friesland, lang je nijdij. En dat wie jongensdocht. En natuurlijk krijgen ze daar een applaus. Naast mij staat Peter. Wanneer is dit al hier begonnen? Het is 3 jaar begonnen. In wezen soort een eenmalig optreden wijzen. Maar ja, we vonden het zo mooi dat we binnen het zetten. En eerst wie het alleen maar man, begreep ik. En vooral ben ik aangeschoten. Ja, we winnen eerst met 11 maalje en 3 vooral je betrekzak. En we zijn nu 22 maal ook man en vrouw. En de connectie met banden gaan we wijzen. Zeker. Nou, hij met druk mee optredens? Ach, we mensen nou en anders even voort. En het giet dus meer om plezier en wijn, jongens jong. Dat vinden we mooi. Plezier zit er in ieder geval voorop en dat moet er ook altijd blauwen. We jaren hem straks in het programma, denk ik zeker nog een keer. Peter, ik wil graag weten wat Sandra u nou te melden heeft en wat we nou heen gaan. Ja, ik sta hier bij de jongerijn van toneelvereniging op Nijverenen uit Bantegee. Onze toneelvereniging jet bij de Betteren van Friesland. Sinds 1998 hebben zij een jongerijnafdeling. En deze jeugd die het dit hier aan het werk wist mijn regisseur Erik de Groot. En dan willen ze dadelijk een stukje van Sjen litten. Stel je hem zelf eerst maar eens even voor. Ik ben Mem en ik ben Wiesma mijn band. Ik ben de Heid en ik ben nog snel boos. Ik ben het Suske en dit is mijn voorbeeld. Ik ben de zus en ik heb de hekel aan mijn huid. Nou dames, dan is nou het wut aan Jim. Ik ben ontslaan. Alweer? Het is al de derde keer deze week. Is het gebed al terug, jongheid? Ja, Heid. Is het gebed al terug, jong? Daar hebben we het sabbelloer. Nou eerst eten. Ja, Eten. Jongens, rustig. Eten. Hou eens even op. Ze zei te krek. Rustig. Hou dan ook even op. Als het mooi wedstrijd gaat, hè, is net best. Nee, net best. Dan zult het groene gerstenband een keer misschien van een hele orenkant. Moest dat nou zo? Koest het net wat aardiger, zussen? Daar is de band hartstikke van streek maken. Dan is het jongens maar lekker alleenig. Nou, dan zou ik eerst het gebed wel even muziekje. Ja, en dat wie is jeugd. Jeugdtoneel. Sander had er wat van zijn. Hartstikke mooi. Goed. En dan stiet ik alweer uw volgende act stiet, op het programma. En ik maak mijn rug zeggen dat dat wel een hele bijzondere is. Er zijn een heel soort dorpen die kennen een begrafenisvereniging. En dan zou je zeggen, als die wat willen achter een kort praatje bij een voorzitter of wie dan ook maar van het bestuur. Nee, hier in Bantegee gaat alles oors. Ik zal er niks meer over verklappen, ze vertellen het zelf maar. De begrafenisvereniging, de laatste eer.
Wij stelen je Joert mooi in het lacht. Waar hier dat van uw begrafenisvereniging ooit tocht. Een bloeiende club met meer dan 500 leden. Daar mij jou dan ik wel eens voor in het lucht treden. De laatste eer bestaat al meer dan 50 jaar. Op onze ledenvergaderingen hebben wij dan ik een soort vertier. Compleet verzwargen, met gratis koffie, borrel en kroket. Geen kascontrole die er ooit op let. Ik ben destijds in het bestuur toetreden als vertegenwoordiger van onze stellingwerfse leden. Ik kan Jim ook wel bij deze beloven dat ook Jim net iets te plak komt op onze kerkhoven. Uw dragers binnen betrouwbare, degelijke mannen, met sterke beligen en knoestige honnen. Van knoffelerij is dan ik geen sprake. Nog nooit had hij men zijn plicht verzaken. Klachten, die willen wij liever net jaren. Dat zou jouw uitvaart maar bejaren. Bij uw boorden binnen jou in vertrouwde hand. De familie Boersma heeft een goed begrafenis verstaan. Dus, mensen, meld je hem aan bij deze, want onder het groene gers van Bantegeer, daar willen jou lezen. Ja, ik wil de begrafenis hartelijk danken voor hun meewerking aan het programma. En dan gaan we nou zien naar het filmpje van het Iepen Loftspul. Jan, toen bent je als regisseur de laatste jaren hier met toneel bezig geweest. Hè? En hij heeft prachtige dingen maken. Iedereen is enthousiast. Maar ik heb er eens van gedroomd de laatste tijd. En wat zoet mooi wezen als nou eens wat oors was zo, maar allemaal kan. Deze omgeving, de natuur, dat is wel verbindend, maar eigenlijk mogen we wat oors doen, iets spectaculairs. Heeft u er ideeën over? Wat er één dorp is in Friesland waar dat ken je, dan is het Bantegeer. We maken hier een groot spektakel in het natuurgebied. Zeg iets mij, wij moeten er eens zien en dan borrelt er wel wat. Ik ben heel nieuwsgierig. Goed, begin die gewoon doen. Begin ik het doen. Dit is een prachtig mooie natuur, jongen. Je moest wat met dwang. Schitterend. En dan zetten we daar het speelvlak met de tribune dan. Ja. Goeiedag man, wat toch wij hier? Ja, wij zijn enorm geïnspireerd door dit gebied hier. Wij wonen hier graag. Woon je een visje? Hij wil een akte. Nee, maar wij willen dit gebied vooral zien, want hier is wat mogelijk, jongen. Dit gebied van Friese Geer. Deze omgeving hier, deze dit is een natuurgebied. Ja, wij willen hier een groot spektakel, met muziek, met koren, met toneel, met theater, met de gebruikmaking van de omjouwing. Dat moet je toch zitten zien, dat moet toch taststemming voor komen kennen, of niet? Ik vind het een fantastisch idee. Ik zal mijn best wel om taststemming van hem te krijgen. Mooi. Maar ik wil nog wel even weten hoe het zit met die angels van hem en die visakte. Ja, een heel mooi filmpje. En ik denk zeker dat er nog meer over verteld worden moet. Weet je, morgen komen we weer om op de inhoud van dit filmpje. Want nieuwsgierig genoeg denk ik om de plannen, de ideeën van een Iepen Loftspul, of wat het dan ook maar wezen mag,
om dat hier te vertellen. Goed, ik wil nog even zien van hier achter mij. Hij hing het er nog steeds. info@bantegap.net. De foto, je kan erop bieren. Ik kan hem sissen. Er zijn al verschillende die het erop boden hebben. Het hoogste bod lijkt op dit moment op €93,50. Nou, wie er hoe heen wil, info@bantegap.net. Sandra, hoe stiet het ervoor met coachen? Ja, ik steen je bij Lida in de keuken. Lida, hoe vordert het? Ja, het gaat helemaal goed. Ik doe de aaien in de pan, dus die moet dan een paar minuten bakken. En dan hebben we een heerlijk uitsmieter. Goed, nou dan zie je wat eten zou verschinnen. Ik zie dat Kerst inmiddels aan de tafel zit. Ik vertel alleen, je wen je op een pleertje buitenbantige. Dat is een speelmanpleert. Wat is dat precies? Een speelmanpleers, dat is een pleers die is vroeger door de adellijke familie die bouwt. En ja, ze hebben er toen in die tijden er zo'n pleersen in deze veenpolder gebouwd. En die op een kooipleers, dat wie de eerste. En die stiert op het plak waar vroeger een soort steenstong had, dat wie een soort slot. Dat wie van adel. En nou ja, dat is toch een stormvloed dat eigenlijk ruïneerd. En nu is dat het rieden zo heen. En toen de polder dus in 1850 terugkwam is, toen ben dus die jonge speelman die met pleersen begon te bouwen. En die had er zo'n zetten in deze veenpolder. En er ben dus 4 van in het van de tijd ben er ook brand. Ja, die van u is dus ik. En ja, de origineelste die er nog stiert, dat is die van familie Riepkema op een Koopmanswaai. En ik het 5e seizoen, dat liep het nog wel wat van voren. Kerst, de burgers er nog steeds? Oh, ik weet het er nou wel. Maar ik verhier mijn groen en dus ik heb geen vee meer in die zin. Dus, En je meid of die paken, wie is daar op die plaats begonnen? Mijn paken die is er op begonnen in jongetje 25. Toen had er een oernaam van een omke van hem, die hem kocht van een familie Speelman. Dat weer een Romke Hofstee weer dat. En toen is paken dus uit Schattenziel, is hij naar de kooiplaats verhuizen. Schattenziel, dat leidt toen naar de oeverland van het Jonger. En winterdag zitten ze midden in het water. Ja. Dus hij verbetert hem daar terug. Ja, dat kan je me heel goed voorstellen. Ja, we hebben hier, zeker om die eigen persoonlijkheid natuurlijk vrij om te komen. Maar Jim Heid die wie bestuurlijk heel actief. Hè? Hoe lange periode is hij in Lemsterlo bezig geweest? Mijn Heid die had 28 jaar in de gemeentepolitiek zitten. En daarnaast hier hij nog iets heel bijzonders. Hij wie boer en dichter. Kun je wat vertellen over hoeveel bundels dat hij schreeuwd heeft? Nou, sowieso had hij 3 bundels schreeuwd. Dat waren dus 2 in 40 carrières. Onder het Oeleboert en boer en dichter. En die versjes die had hij toen, eigenlijk, hij hier vanuit de Oelo ging en hij wou eigenlijk wel wat oors worden in die tijd. En hij zei altijd, ik wil hier eigenlijk wel journalist worden wil. En dat door de oorlog is dat eigenlijk weer thuis aan het worden ging. En toen hij dat onder zijn werk waar je er dan maar wat begon, zeg maar. Ja, hij ding nogal een soort ding naast het bordje. Ja. Hey, jou dat ik? Doe je ook een soort ding naast het gewone werk? In je woord, nee. Helemaal niks? Nou, nee, dat is misschien wel, krijg wat de volle samen, net volle. Nee. Want ik kan me zo voorstellen, nou je net met burkje, dat je toch meer vrije tijd hebt. Hoe vul je jou dat op? Dat vul ik op. Nou ja, ik zie je wel soort in oude dingen. Zeg maar, de geschiedenis vind ik wel mooi. En nou ik geen net meer ben, dan mag ik ook graag even reizen geven naar het buitenland. Naar het buitenland? Waar ben je wel een keer al wist? Nou ja, ik heb vrienden hier in Amerika geweest. En vrienden hier in Roemenië geweest. Spanje, Portugal, Ierland. Nou, dat weet ik wel een beetje. Ja. Ja, Kerst, ik moet toch nog even waarom naar die dichterij van je Heid. Want hier in het centrum van Bantegem, daar heb ik een plaquette delt zetten. En nou goed, in die zin is er natuurlijk ook wel een heel soort waardering van zijn werk geweest. Hij is daar toch een soort mee bezig geweest, denk ik. Heeft u die gave ik mij kregen? Oh nee, beslist net. Nee, ik geloof van geen een van uw broers of zussen die gave heeft. Maar u zei die dingen gewoon samen op bepaalde momenten, dan weet ik wel eens bij een moment, dan dingen er niks meer om. Ik zie je eens even naar achter. Lida, best 4? Nou, dan laten we dat in ieder geval komen, hè. Hey. Kerst, dan zetten wij lekker hier een hapje eten voor jou, Del. Lida, wat wie dit ik alweer? Een jonger uitsmieter, ja. Jelle, wij binnen met een beetje aan het eind van het programma. Nou, dan kan Kerst in ieder geval lekker eten, hè? Ja, jou mij je oorvallen. Ja, zeker. Door in best. Heel bekend voor. Oké, dan laat heel wat op het bord in ieder geval. Kerst, hartstikke bedankt, hè?
Misschien ik zou je even vertellen wat wij morgen onder oren in het programma hebben. Want dat is alweer de laatste uitsturing hier vanuit Bantegea. We hopen dat er dan een heleboel mensen komen om te zien. Er is muziek, er is toneel, er is eigenlijk van alles en nog wat. Volgens mij komen we weer 10 tekort. Ik weet het wel zeker dat we heel zo tekort komen. Maar morgen inderdaad, Sandra, de laatste dag. En nou ja, dan moet er ook nog wat meer spektakel komen natuurlijk. Wij gaan eruit, Joert, met Jongensnacht. En tot aan het einde van het programma. Ik zou zeggen, zeg morgen alle weer. En ontzien, dag, tot morgen. West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is older.